Ik ben Mark Verhofstee, gedelegeerd bestuurder van Verhofstee N.V. We zijn een familiebedrijf en actief in de metaalsector, meer bepaald in het produceren van straatmeubilair. We zijn binnen het bedrijf met ongeveer 80 medewerkers. We hebben 2 afdelingen, een standaardafdeling en een maatwerkafdeling. En we zijn actief in 2 landen, België en Slowakije. En we zijn allemaal gepassioneerd door staal. Wij realiseren vooral projecten voor de publieke ruimte, voor de openbare ruimte. Zoals bijvoorbeeld fietsenstallingen, fietsenrekken, maar ook busstations, perronluifels in de stations van NMBS. Ons bedrijfsgebouw is eigenlijk een klassieke structuur, balken en kolommen op een klassieke manier samengesteld, maar binnenin hebben we gekozen voor een heel andere afwerking. We hebben eigenlijk de materialen die we ook gebruiken in onze projecten toegepast in ons eigen gebouw. Verschillende materialen in verschillende fasen van afwerking, kortenstaal in de 4 fasen van afwerking. We hebben dan eigenlijk ook zwartstaal gebruikt, ook met de verschillende patines in de verschillende manieren afgewerkt met verschillende accenten daarin. Waarom? Omdat we vooral willen tonen naar onze klanten, naar architecten, wat eigenlijk de toepassingen van staal zijn en wat ze mogen verwachten van een afgewerkt geheel in een materiaal van hun keuze. Ik zie de toekomst eigenlijk heel rooskleurig. Ik denk dat er nog meer staal zal gebruikt worden. Waarom? Er is heel veel mogelijk met staal, het is heel flexibel, heel veel verschillende toepassingen. En ik zie dat de ontwikkeling in de staalsector nog altijd in die richting gaat, dat men eigenlijk nog meer zaken kan gaan realiseren. Het is duurzaam, het is een duurzame manier van bouwen en ik denk dat er eigenlijk nog meer in de toekomst zal met staal gebouwd worden. Er zijn heel veel projecten waar ik trots op ben. Een van de zaken waar we indertijd een heel mooie referentie hebben, dat is het crematorium in Hofheide, waar we meer dan 100 ton kortenstaal gebruikt hebben, op een moment dat dat eigenlijk in België nog weinig gebruikt werd. Dat is een hele mooie. We hebben onlangs het inkompaviljoen aan het Gruuthuizen Museum in Brugge gedaan. Daar ben ik ook heel trots op. Maar eigenlijk het moeilijkste project dat we ooit gedaan hebben, was voor een wintertuin in Moskou, in Rusland. En daar hebben we eigenlijk een volledige structuur gemaakt met volledig gebogen, een winterpaviljoen, waar dan eigenlijk ook daarna nog gebogen glas op verwerkt is, met spiders geklemd. En dat was eigenlijk het moeilijkste dat we ooit gedaan hebben. Als het om een architecturaal project gaat, met lichte, strakke structuren, waar veel flexibiliteit nodig is, dan denk ik dat staal een ideaal materiaal is om te gebruiken. Er is veel meer mogelijk met staal dan dat iedereen denkt. Dus als we voor je project aanvat, informeer je over de mogelijkheden met staal. We zijn altijd bereid om u daarbij te helpen en om u te laten zien wat er eigenlijk allemaal kan. En dat is veel meer dan dat de mensen op dit moment denken.